Amusementsorkest Aces was actief van medio 70er jaren tot 2002. Na 2002 is de groep weer Predilection gaan heten, net zoals in de beginjaren. Zij waren thuis in het verzorgen van feesten en partijen in de regio. Het orkest viel in de smaak bij carnavalsvereniging De Pielhaas en werden vastgelegd om op te treden in 6 achtereenvolgende jaren. We speelden dan op alle 4 de carnavalsdagen in de Schouwburg. De laatste carnavalsmaandag dat de Aces speelden is vastgelegd op deze videofilm. De bassist van de band, Hij van Heister, overleed plotseling. Het was de wens van zijn familie om het optreden toch door te laten gaan. Jeugdige feestgangers beleefden zeer drukke en gezellige avonden. De foyer van de Schouwburg was toen de grootste locatie om feestvierders in grote hallen te herbergen. De zaal is uitverkocht. 3500 mensen vieren carnaval. Meer kunnen en mogen er niet in. Waarde jij erbij?
nooit gehad hebben in Venray. En dat kunnen we niet al leren. Dat kunnen we leren als we ook onze prins Ben de Tweede hier hebben. Pierlazen. Kunnen we alsjeblieft natuurlijk goed. De stem begint wat te groeien. Maar als je hier op de bühne en dan hier zo binnenkomt, dan kan ik me goed voorstellen waarom het hier zo druk is. Want dit is hier een rijke sfeer. Een lemmetje hebben we dit jaar, hè? Ik zou zeggen, nu allemaal nog een hele stille geer. Dans en hup met. En zeker, ik zou zeggen, niet piepelen, allemaal doen in de stiemelen. Pierlazen en Pierlazen en Venray. Uiteraard gaan wij hier niet weg, zonder dat onze zingende vast nog een liedje voor jullie gezongen heeft. En dat kan niet anders zien als Miet Marie.
Almost heaven, West Virginia, Bluegrass Mountain, Shenandoah River. God has told me, over the trees, yonder man in the mountains, rolling like a meat. Take me home to the place I belong.
Let's go.